Lone Star. Filmen in de woestijn? Machtig goed idee, Lady Diva. Dat wordt een hele vette video. Ja, ik vind het geweldig hier. De zon, er is veel ruimte. Het is zo vredig. Nou ja, soort van. Zeg, hoe gaat het nu met jouw vriendengroep? Ik zag dat Royal Bee een foto had geplaatst van een of ander megahuis. Ik wil er niet over praten. Nou, eigenlijk wel. Maar niet echt. Oh, ik weet niet of ik erover wil praten. Na de opname heb ik een paspoort voor mijn nieuwe albumhoes. Dan repeteren we voor de tournee en terug in de studio voor... Oh, wacht even, is dat... Oh, echt niet. Het lijkt erop dat ze klaar voor ons zijn, Lady Diva. Oh, ik kan niet geloven dat je zoveel aandenkens hebt bewaard. Je hebt er wel duizend. Weten jullie deze nog? Onze uitnodiging voor het Queen's Gala. Dat was episch. Ik heb zelfs de verfbus bewaard van die waanzinnige achtergrond die je toen had geschilderd, Swag. Oh. En... Kleur 707 Magenta Meltdown. Oh, hiermee heb ik toen ons portret gerepareerd. Maak een plan voor jullie creatieve cadeaus. Hey, hoe teken je een liedje? Ik weet niet waar ik goed in ben. Huh? Is er iets in de hand met Swag? Wat een leuke plek hier. Oh nee, iedereen weet dat je bij vrienden moet blijven. Misschien heeft Swag hier wel leukere vrienden. Swag, wat is er aan de hand? Wat hebben we verkeerd gedaan? Oh, wat doen jullie hier? Het had een verrassing moeten zijn. Een verrassing? Nou ja... Ik was bezig met portretten van mijn favoriete House of Surprises herinnering met ieder van jullie. Aww. En daarna zou je ons verlaten voor een nieuwe hangplek. Oh, ik had een aparte plek nodig om te schilderen en om het een verrassing te houden. Kijk, dit was toen je me op het dak liet schilderen, Royal Bee. Dit ben jij en de game die je had meegebracht, Lady Diva, BB Driver. Dit ben jij op ons spookachtige logeerpartijtje, Neonlicious. Oh ja, ik slaap inderdaad met mijn hoed. En jullie twee? Ik heb het vermoeden dat jullie achter dit kleine drama zitten. Nou, het was eigenlijk vooral haar idee. Ik hoop dat je er klaar voor bent, want het nieuwe refrein is nu eindelijk perfect. Ik ben hier zo klaar voor, Lone Star. Spring in de booth, dit zal niet lang duren. Nou, het staat erop. Oh, gelukkig. Mijn stembandjes begonnen een beetje roestig te klinken. Morgen rond dezelfde tijd? Morgen? Natuurlijk. Oh, nou ja, we kunnen tenminste genieten van de zonsondergang. Het is hier inderdaad prachtig. Wauwie, kijk hoe gelukkig je hier bent. Howdy allemaal. Ik was net hoefijzers aan het ophangen en hoorde jullie aankomen rijden. Maar hoezo kijken jullie nog droeviger dan een natte prairiehond? We zijn op zoek naar een festivallocatie omdat ik een foutje heb gemaakt. En deze queens kwamen om model te lopen en... Dit is verschrikkelijk. Zei je net locatie? Ik heb geen idee wat dat betekent. Het is een ander woord voor plek. Ik ben te druk met het bouwen van een podium om jullie geruzie op te lossen. Wie blijft schreeuwen, eruit! Mm.
Lone Star, hoeveel extra hamers heb je nog? Yeeha! Ik weet wat je denkt en ik kan de hulp goed gebruiken. Maar ik ben niet echt een ontwerper. Ik wel.